usukro bablagen ponuma. Miti hanka sama futrokama isa. Manafu brigitini kwa na hamilidai. Na kokotiban mono. Na fabaladu. Manga nefu basi sa isina na kedwa man kedwa mpo. Otrochi maja usu. Usisi kuminitie. Ajami dajo goro yenwae dajo nalae mi dajo goro yenwae dajo nalae anana kemenitie dondru buzu kuminitie akemenitie gronta pupu pipri ankara buzu kuminitie ukribia sonu matabi bagoro mindi babe kuminitie dari adem bifo tata basi balai bashayenga nga bashapia dede ukubalua matade anontonu anonflang dajona nai Hij gaat een beetje misschien. Ajami dajo goro yenwa dajona nai dajona nai Ajami dajo goro yenwa dajona nai tane natina baby badawankara community. Ja, goedemiddag beste mensen, beste luisteraars. Het is zaterdag 30 mei en weer tijd voor een Majausu. Het thema vandaag dat is Mekunu Nyang Mi Nenyang Bika Teminyaming Bero o Hatimio. En u gaat het zo meteen nog veel mooier horen door Tabassi Ramon Maknak himself. Mijn naam is Hans Paters en ik ben de fiscarie van Tabassi Ramon Maknak Windinstituut Kunje Akata. Ik wens u een hele mooie uitzending en wij zitten hier helemaal klaar daarvoor. Oké. Yes. Tabassi, hoe was het? Madan Jabra. Of als je kon omblief, kon de pipli mi hankra min tankra di madai futrochi ma jau sukroba blagen ponu man afu bligitini kwa bikamisa afo ni chablaja ni konto yeranga ne fusa isina na ke jama ke jampo. Bi meken gronta po ala kum tankra bobi ini wan ko ko bente fajen. Voordat goed gelijk de president van de Republiek Suriname, de heer Daisy Delano Bouterse en diens echtgenote mevrouw Ingrid Bouterse, Waldering Bouterse en gezin, iedereen. Ik groet het hele ministerteam, regeerteam, alle commissarissen, meneer Nerkes in het bijzonder, Hiroko Trangabia. Ik groet alle oppositieleden nog steeds. En we groeten ook alle de Gramans, in het bijzonder Graman Bonovelanti van de Aukaners en Graman Albert Aboykoni van de Zaramakaners en overige Gramans van de binnenlandbewoners, maar vooral van onze autochtone bewoners. Hè? Zo is het, ja. De Ingis, de Gramans van de Ingis, de inheemse, we groeten ze ook. Maar ook Akata Konder in het bijzonder, die bleef heel strak doorwerken, maar gedisciplineerd en op de kwafai, vooral met de corona in zich. Ja. En alle onze fans groeten we, na de spannende dagen, de rumoerige dagen ook. Maar we groeten ook de Akata-leden uit Nederland, die Tanju als steun en advies vanuit Dapé toe. Onze grote adviseurs ook uit het buitenland, zowel binnenland, geven we ook alle dank en groet. En dan we starten de titel na, nogmaals. Mekununyanya minenyang bikateminyameng bero hatimyo. Zo. Kijk. Maar alvorens door te gaan, dan gaat mevrouw Nicole onze heilige schrift even daaruit citeren. Juist. Goedemiddag alle luisteraars. Ik heb deze week een takkie voor u, een jegetakkie. Het komt van Tata Amafu en het luidt als volgt. Fosuda na nana, misi katembo, misi gligli, ausu palitutu na oka na wo, osi bete, osi gege samba na jima.
Anana voor alles. God en God alleen kan geven en nemen, maken en breken. Want het heelal en de aarde zijn zijn creaties. Ik heb stormen, onderdrukkingen, oorlogen en kwaad doorstaan. Over het gehele heelal en alles daaromheen. Maar kom toch in goede vaarwater terecht. Dat was het kort maar krachtig, want vandaag staat er heel veel op de agenda. Ja. Het wordt een interessante uitzending. Het is iets kleins op de agenda. Kleins. Maar na piston die denk ik dat Joshua dat obonoti. Dat natori. En het gaat meer over Rijnweg, over meer de Apukugadu. Ja. De Apukuwinti, want na entori wordt taki. Dus in de gezegde voor een o haar kafesi. Ja? En dan mag ik starten? Jawel. Er is wel een vraagprijs en dat stellen we ook, heeft te maken met de Ampuku. Oké. Laat hem voelen, waar zijn maar 4 andere ogen. Ampuku, een grand Ampuku, die Bali Nanjuka. Dan, Uwanisabi, uno moeilijk desmaso nanga dati. Uno actie van de karen, en teta kimi ganda na ugira den sabita ki na Ampuku di Bali Nanjuka. Na Miganda Naugri. Maar Miganda Naugri stond tegen Tatamafu. En Miganda Naugri, dabi wan abian en dagu en futuboi. Dus a obia, a bigi obia dat a bigi ampuku wanjuka. Aba abian boy en dagu. En en dagu, mi wan sabi fade karane fa dagu fen. Akatanen mogen geen antwoord hierop geven. Ja? En ik ga het weten. Juist. Alleen mensen daar buiten. Ja? Fadekara adagu fu miganda naugi. Ja? Oké. Dat na afreikpraat. Nogmaals. Abidjan puku di bara nan jukabari. En ampuku leke na bende. Kalwel ampuku da busi. Ma ampuku ben. Ampuku dena seijatu. Ma miganda naugi. Dusani di somentra ampuku nodu. En dan ik de kare Miganda na ogri. Dan abrion dagu en adagu dat denka an nefeng uwansabi. Ate yara daga footboy feng abakama feng amanda usen konte kite iwan pre ekteman. En fos mi godoro no ina toris refi dan mi denku ede kapten schuif aan en mi denki abensa wanji o di eva. Bravo. Barhiwa mani kantang glata de. Kutata sang kumani fuagi toto jani. Ala de foku saran ku bari okopu maja fu kondre ubari odi. Disa ede kapitein Sergio Warner. Hey, weer is ook kapitein Long. Roko mide. Roko ikom. Maar ik ondersteun u, mooi zo man. Zo. Dan moju 12 takis. En na 12 fasi fu waka ina libi fu sa ampuku poti mana so de want ampuku na eneste winti sa abi takimora singi to takimora la trawinti ala trawinti taktori matego om poti spreuke kadoro poti taki kadoro dan ampuku bia ralla akrioro mam sabi abentu na buskondre ampuku tampuku abusi wenti tramanta kimatu wenti trutrunen na ababuki tra kumatikare abawo ja so dabi de nene fa de karen ma awam de fosanda ataki mekunu nyanya minenyang bikatemi nyame bero hatimi. Dat wil zeggen mi no laat niet in, zodat je laat je in met verkeerde zaken of zaken waarbij schuine zaken, vroeg of laat je pai apai mafing. Je abba schuldgevoel toe, je geweten zorging orokonangai. En verleden met Taigo, wat is het enige dat wat je ook doet, jou tot de dood achtervolgt, dat is je geweten. En dat daarmee, dat apuke bedoel nanging, dat bekunu nyanya minenyang, bikatem nyaming, bero hatimi. Dan, dat die na 12 taki, na 12 soorten ampukude, 12 kondre ampukude. Dan, dat die na 1 ding, dan mi jo adati kaba. Dawego,
Adi futu. En fouru abi wan taki. Of wan taki de taki fu fouru. Inomu nyang dan te nyang dai fiji mo fa dotilek fouru. Dat wan taki inomu su vergiti sana bung. If you sap sana wan chim bung, wan bigi wan chim bung, sap sana wan bigi bung. Dus in het Nederlands, hoe zou men dat moeten verklaren? Het kleine niet eerst, het grote niet waar. Je moet een gegeven paard ook niet in de bek zien, maar je moet tevreden zijn met je lot, anders weet je niks van God. Ja toch? Dus, je noemt de ondankbaar in alibi. En die voor 3. En puka wansane ataki ishim so denka domidong ma mida baka me kota menkwa na buskondre fasi na soulera kiyoro mana buskondre fasi ataki ishim so denka domidong amida baka kamsa waya me boma amemezu dat wantaki me libi ina wantaki je hebt met een je hebt te maken met iemand die niet verder dan zijn neus denkt. Maar vergis jij niet in mij, omdat ik alles heel goed observeer en waarneem. En dat je scherper bent op mijn qua 5 ben. Dus terikem mi dong, of terikem no piki, en no pikim no an piki. Na pikim no an piki, en no pikim no kan piki toe. En kunt u doorgeven dat ik in de uitzending nu ben? Snel, het is een heel belangrijk. En dan pik hem no one piki toe, meki mino reageer dan tapu. En men zeggen, spreken is zilver, zwijgen is goud. Dus horen, zien en zwijgen. Jawel. Maar soms abetre, den sama kan leren mi van pisidisi. Ja. Den sama ka leer mi fasi pisi di se sama ka buskondre sama. De leer mi taki dusani libisani esimoro dusani. Libisani esimoro dusani. Espi ben ka John Pombe kwa lotrobi brokala sanja so beno 1 minute. Naf meke mbaka da pardon. Da den taki in krioro da wan ode koti mi salah malina be koti di kwechi mi. Ada kuyake ba aksane na mo fuma purenje mbaka. Kuyake fouru di shede e ma fo bijito biji na aksa mamo fo ala fasi na majeng mama no ma porenje moro so In het Engels zeggen ze be careful what you ask for, you just might get it. yeah you just might get it. An puka wanta tore takitu na 12 stories de mi otegi en dat is on te trasane kon mai kompasa na so signifeng ma de spreken me hidden kon. Dat is doman na pa wanse wachen dundun. Te denki koni isabi idekaba. Dat tramoro konma lek jude de pre de doman hoorden ze fa wanse. Den tijd dat kishim so idenka domi dom. Ma amida baka ikotamin kwa. Na wanta kibaka dan amande pre dom na peluki fa yogo fado ina rafenda pe. Ja to? Konma ikompasa doman da se wachen dundun. Dat wan taki na pe famang bika mando moromang bika sawa man kan duwa man kumanti taki mana wa mai duwa man boy ne du man na wa mai duwa man swade an puku taki tu before of faithful de no mati kormi wandim sa koren baka sa buntu ikan kormi te negili si diftin af mi den singita ki tinde fu
One day sabaku, one day. No, 10 day for you, one day for Nana, no? Ja. Maar mati kormi abun one day sa koren bakasa abun to des if je denk je kormi ampuku gado taki je take me for the male je denk je hoor me as potesa na puku tori me takanga apukobia one day naf eng en ina de da kori au gelda die alla de tradi be koren zeker au nyamiu na of de moro konwinti sande en dan denk je dat je doet. Daarom hij tegi tutaki da moro betre bunka ba bika bundi yeshide buna dede na sas de taki di me taki ja so fan puku amoro betre bunka ba buna dede toen si buno bun alles wat te is ongezond. Je dwas ma buno mo je dwas ma bon te on pisi ikrasre fo komandi. Dat nee. Tani fubuna koja da buna dede da tak moro betre bunka ba a wantra moeilijk faceta kento taki mi dubun na ogri mi dogri ataugri da motrem dogri ataugri to a va fas da te gentu an puko bi ataki tu te dagen uit te wan pisi da te gi wan santaki kota te dam sa kota ma wo dat wan taki afaya blow de ko ba papa afaya blow dudam sa susmo na mang dai singi ji taki kota te dam sa kota ma wo e fi dudam sa sori sam kandu dat na puku gadu taki na mira mon maknak den taki di sa lang o me kando me du suyari fo sim bende bikado bia bende ka ba adi fo seibi ataki soso bumedu maar Shicheba bunem na ba kondre. Een priester wordt in eigen land nooit geëerd. Inomu dubun fuf sukubuning. Josu yo trom chisneki yo kon sukubunia strati yo dede. Seras wam chisneki ka strati shisan maseta. Oyo kwam chisneki a dede. Ane akon suku. Abem tane manesi. Ele katro wans nechi. Dai dus nechi tori. Daarmee kan dat je soso bumedu, maar bunem naba kondre, vrij vertaald, een priester wordt in eigen land niet geëerd. En is het ook doe goed en zie niet om? Want de wereld heeft geen dank. Stank voor dank. Ja. Aan Pukutaki, hoe dat is Aiti, no? Ja. Ja. Ja, Basi. Sei Basi na mina amang. Dus naast de baas is hij de man. En dat is ook bewezen in praktijk te Esreka Kodakwam Kumanti. Fino set na puku, buna afutufa akumanti ponsu. Of je zet dat pointi maar in een zoekwa puku feng, nexinopoti. Maar hij tegi tutaki in gramschap en gewichtsa abina geestelijke wereld is niet te onderschatten. Sei abbas, adi awani ka buna jere speki fai chase reflect basi da obar basi mai fano wani basa utranga foi ikisen gedaan yara ataken tunu antra singitaki basi ane biji mek mitak basi ano yutranga mek mitak basi ane koni mek mitak basi mana shwiti fi tongo fadwanda ka respeki di chaden nemetak basi sakagwa Aiti Aiti of Sevi. Negi. En zo ver ook de kaba. On ben first me ben kruis want het on dat met dat kwam tot rasan dat tussen. So. Atak Sevi libami habra sondro wamboto. Sevi libam abra sondro wampari. Sana na wani go migo asome kombaka. Na ganta kibia. Mana takisa apuku kandu en mi shipia duentu. Sebi liba mi abra sondro wamboto, sebi liba mi abra sondro wampari, so ga fagado wana some go some konda. Kwanta nanga nef gado ta konfudu wansani. Ika pot sebi ne fesif tegenstander onyandeng. Ika tay kombaka sebi hindernis onyandem sa, omdat hij bouwt op gado, tap enfasi. Dus in onderschat wa ampuku obia nooit.
and never. En we zien de sanat in de praktijk in Libië. En te den sikika unanga de tentoestanden voor Libisma fassi. En dan zomaar op alleen gezegd dat zijn is ook kwetje kong. Het zijn deze normen en waarden, de citaten, de spreuken die onze voorouders, onze basis, onze leermeesters, onze gurus, onze bigismas ons hebben meegegeven met die horizont in Libië. Die horizont is de zaak die komt uit in Libië. Sowieso. We zijn bij de 10e, hè? Ja, was ie. Ataki, nanai dena tete da nanai, asa chawan tama. Nanai da tete da nanai, asa chawan tama. Den singi mom arkibwant, we singi wan lausani soms. Anuwa ankama outje, ankama na actie. Ankama na actie. Nakankama na tranga roko. Hard werken. Maar antama na krosi. Dat want ik heb thee gona nai. Ik moet want thee reig wan gaar aan een naald. En je bent bezig met kledingstukken. Zal het iets van vormen. Ja. Oudjouwan tama, oudjouwan kleding. Welke vormen van een panjo meki. Nek van de buskondro man lobis don her de mexani. Nek van mi kies me mooi panjo trui die Abraham in skoru. Of nou een trui of nou een MP. In elk geval het gaat iets te berde brengen van kleding dat schande en kou kan dekken. Ja. Je bereikt wat aan in alibi. Dat wil zeggen, als je aanpakt op de juiste manier, inzet, geloof en dat je overtuigd bent van hetgeen je doet goed is en geloof in de Almachtige, dat je een resultaat zal boeken. Je gaat, er moet iets positiefs eruit komen. Nanai dat te dan nanai asachawan tama. En me hebt me de kapte baden singi distrowe. Na wabaka trawang. Nou, udek ba 12 no? Jawel. Yes, 12. Dan amma di kwekimi mali na plak da ampukobia on jebra ampukube kiseng da bay mi leki baby dan obia dat itaki wan san papa daarom na felem ne fele sani me frede sani mami ales peki di sani ja da met na puluku ma mina flongwanga bakatu no pem tampete mam ne dag niks uit zo de na san musabi taki aishimi en mesheng bika de leru taki wakamansha shio kayo kashamande tu kashamande da aubia fu malena da tiba wasane singi ataki tetei na mide weri tetei pe mande ala den trawa weri den konanga den sabi ma tetei na mi de weri tetei pe mande tu fini sanitei meki duars da tai du sani fu hisi kontong yeah da mano dangeng na tu fin te awer en trawa weer den bijau awer biji boy ar kakataka ala sort sande weri sosoma kingrewa bika tatama futaki ausu nasa ausu dat wil zeggen niet het opschikkelijke niet alle de brabari de sanseo meki is de afschrikvogel verschrikkelijk sani ochara sani ochaigo pemde na asan bouyu asan de inyu asan afas van je chayu serefi dat om ik je bereik je doel maar niet door machtsvertoon na bretie asan dat ja na euroko daarmee kupota vraag prijs dit taki aan puku verdien fu actie taki aidan puku miganda na ogri ababi wan dagu abaka manfeng amula lifi asan sai kunyai faden kara atatade olango de kababeno afyoso ede kapte kong isaba ibaro dino makande iya wamchi ansluiten tapien tor du tak jafan puku want nanga den tor di sanes ma yere da kunnen ze alvast den kan bereiden voor
Want we taki tjusanga ding. En we accidents mag de hoording na alini pode. Daarmee kwet taka before. Yes. Mine want mati dotje is de. Maar lekwijsje met taka pukutori. Azo mi kan tak tratal toe. En mine hoop de lok mi tak tratal. Ja toch? Bika for sugona say dat for sa door half 1 me kubijin pura lo studien tratal. Isai pikiju keteke no so ofa. Hiti wan pisi van pokoju opkomende Bassi binnenkort, heel binnenkort, ingenieur Nicole Hooplot. Wawanja. Wawanja basi. Langu sangu mafangusa. Oh, shit. Begedege mal salandong. Yenua. Sika bobiankang. Keteke. Sika bengelo. Mintifa. Sika benkaunu. Oh, chenu. Langu sangu maja. Ha. Kokotina. Oh, shit. Kokotina ngala. Oh, shit. Kukumakusa. Ha, keteke. Bege kutai. Mintifa. Chen kutai. Mintifa. Acheke cheni. Oh, shit. Apalentina. Oh, shit. Ademiko. Ha. Salangu sangu da. Keteke. Wafutu nenge hogoso. Oh, tie. Wangai twa wangai. Oh, tie. Salangu sangu da. Ha. Kwasu kete. Minti. La chasi ya mudemo. Benga na unkololo. Minti fa. Bena mbu koina ataki temieran pukutonge takiso. Bena mbu koina pukulu wanguma. Na mi pisi. Moita wede. Udama yesadama, udama frama yeni. Embe manta kisombo taki papa. No. Ma diu no man papa. Da altuka akida sweet diu yesi. Ai sweet te ma wa manta kiso. Anala sama abe apiside. Dan ma ya bitra sama da bento. Yes ma buskondre. Bum smade. Mas ma ikibi. Dan wo abra futa gona e de captain kanda wansani de le mei. En No, de mina biete, kan de mi pushen aan zo. In attackie, no? Dan hebben we half uur met de vraagprijs. En een vraagprijs zo de we ampukupai. Ja? En we nou fassi. If you koos uji wan shwartiki, uji wan toffee, uji wan batra watra, nanga wan pis bana tonton dana unu ampukupai. Natuurlijk gaat het dat niet zijn, maar je kiest wel echt, sap akata is wel echt apokopai. Ja toch? Als maar zo voor een vraagprijs. En dat is nog steeds. Wat sama na fan anende fu adagufu miganda na ogri. En bellen, dat kan op 490.000. Ja, vanaf nu gaan we dan communiceren met onze luisteraars. Ze mogen bellen, ze mogen appen. We gaan 1 apper als die het goed heeft een paai geven van leden. En 1 beller als die het goed heeft 1 app. Want dat is het paai, dat is het eerlijk. Ja toch? Ja. Dus dan UDEFU programma. Mooi. Okay. En we hebben nog een groet hier van onze welbekende Odi Akata. Akata in het SRS studio. Ampuku singi, ampuku taki pre mino pre moro. Bika sensi mi pre finga gono mi ai. Finga guami. We zingen even. Mine fromo moro. Pele mine pele moro. Pele mine pele moro. Pele mine pele moro. Pele finga guami. Mana watori bem sate se anga kumanti. Kumanti gogo chibiri. Da poku be musuken. Da fosi den ka poku fene apuka na shimang. Na shimang da pe. Da poku da no an poku go chibiri. Da an kumanti mu fene. Ne di kumanti an poku go chibiri. Ne kumanti suken ta weri ma fita e loktu sefe ai wen provet e krase irritering. Ne anoma moro, anoma fena pukuna is na singitaki, pelem na kumanti singitaki, pelem ne pele moro, bika pelem be pele fingagama ine apukutika singe drigen. Na sam zekipsa, ampuku go chibiri ini kumanti ai wiri. And in tof, ago chibiri ai wiri, isa man chas madape. Nooit zo. Da denk tak na ons ma taki ane pri want ai prima da finga igone ai firwan finga ne ai. Dus na so den
Mita den tori dis de over weer. Dan zingen ze in Sapsa, want taki paak moto. En zij de zingen en PE hoor op dat moment. Ja? Ja. Oké. Ik ga wel nog het nummer van de studio herhalen voor de appers. En dat is 83x9109. 83x9109. Maar Aladens maar voor dat we naar Holland toe. En we zien dat we app toe. Dat is, hoe heet die weer? Romeo. Mitana voor Unu Ampukuzi. Ja, dat heb ik net voorgelezen. Oh, dat heb je voorgelezen. Prima Romeo met je bijdrage. Ja, zo kennen we hem. Ja, zo kennen we hem. Ja. Gestopt. Ja, het was net druk met telefoontjes, maar iedereen is ineens afgehaakt. Men mag weer bellen. Men mag weer bellen. Zou ik dan een vraag kunnen stellen, ook over Apukusingi? Jawel. Ja, dat liedje Marja, Mianga, ja, Marja. Ja, dat geeft hij aan. Van, dat is het toch. Een gegeven woord trek je niet terug. Mianga, ja, Maya, tot de dood. Tot de dood, mis abote shungu met tanga te einde. Dat zegt hij. Maya, manga, ja, Maya. Want ze dede komen, ja, Maya, apuku gadu. Oh, mooi zo. Dat is de apuku. Apuku chatak, ja. Telefoon. Goedemiddag, u bent in de uitzending. Als iemand uitscheldt toch zo'n gelijk afkappen, hoor. Zegt u het maar. Hallo, goedemiddag. Goedemiddag, mevrouw. Ja, wat is die vraag wat u had gesteld? Wat de bakama is van de hoofdampuku. Hoe heet hij? Bakama van voetboy. In ataki, in a cultuur, dan zeggen we adagu feng. Van de kara adagu van ampuku. Tata Kisang Buta. Net niet. Ajerse mano eng. Oh, dat is het. Mier takatake fetang wara ma in atake boom. God denki baka de belkom baka. Oké, is goed. Ja, maar you know de fara in denki na gewoon in denki. Oké. Dat is het. Dank u wel voor uw bijdrage. Bijna take. Maar geen akatano hè? Nee, we nemen de volgende beller. Goedemiddag, u bent in de uitzending Majausu. U bent afgehaakt. Dat is bij Jeran in Kabamano. Goedemiddag, u bent in de uitzending Majausu. Ja, middag. Ja, zegt u maar. Dat is Kishambutu. Tot wie? Tot Roe. Ja? Tot Roe. Ro. Ja. Ja, wat zegt u weer? Want we gaan het noteren. Dat is Kishambutu. Dat is Kishambutu. Ja. Nee. Ja? Nee. Oh. De karwane maar want trane kari. Idraya sani busy me brakande sani talk ro. God denki ro, ik kan bel altijd bakken. Abo. Adraya. Goedemiddag, u bent in de uitzending Majausu. Ja, goedemiddag. Goedemiddag. Kishambutu. Nee. Ja, ze heeft antwoord voor meneer Ro. Ja, ze heeft antwoord. En Nessa den draai, dat die net tak buntu uit. Lekker vorige spreker toch? Kishambuta. Nee, Ado dat pe. Hoe dat want trase, nou want trasan newe kari, maar ne kara ne helemaal buntu. Oké, dank u wel. We baradriko auditu. Yes. Dan is er iemand die vraagt om nieuwe thee, maar daar gaan we nu even nog niet op in. Ik kijk nu naar de apps. Ja. Is dit een antwoord? Ik zag iets van Limbo vragen nog. Nee, dat is omdat die app, daar zit... Ik weet het. Ja. Dan wordt meer haring. Dit gaat ergens anders over. Hier is een antwoord. Ik lees het voor. Tata Kisyang Butai. Nee. Dat is voor de appers. Nee, is me bon pota ane fa sansanem kala blabo jerse maar toch aan op. Hij travici dan en dat ook kom, maar dat hem go. Pete uit. Oké. We hebben een accent speciaal op ampuku. En die van ampuku anen ta corruption zo papa. Dagu van ampuku fa de karing. De yera dagu na bakaman fing. Volgende antwoord is Busikata. Nee. Nee. We zijn het gelijk. Telefoon. Dan nemen we weer een beller. Goedemiddag, u bent in de uitzending met Jousu. Kishambuda.
Nee, voor Tamika. Dus maar de bezig gaan one soort nemen, maar hij pot aan one soort vast. Terwijl aan een van tragadi. En dat na van heel tras. Maar en aan een tak volledig uit. Ja, en dat helemaal. Bijna de gooi nemen van heta entiteit en dagunenso. We gooi nemen, maar we schuiven met draaien. Maar werkelijk, hij heeft apokumoro moeilijk. Oké, de volgende. Maar aan een foto dat man dat een pisabi deno, maar bij respect jou. Juist, zo is het. Dank u wel. Goedemiddag, u bent in de uitzending met jou, Sue. Hi, Faigo. Ja. Ja. Dus ni wani gi wan toli dus anya sande ni se ni pana pina si sabamili. Nasila dausa, hoe sofa dausa? Ja, maar asani ube mstele wan ta fa si fade kai abasi ya se ya via abasi ya bia dagu fin. Ma abasi dat u sabi kaba. Ma a dagu wani sabi. Temita ki mi ganda na ugi. Temita ki aki if ya buskonde sama pikin. Temita ki mi ganda na ugi. Da isabi kaba pe ode. Ya do? Mina buskonde sama pikin wan da Dominika mi pass you. Wa dati me taki mi no kara da Dominiki en serefi. Mam taki mi ganda na ugi. Yes. Ja. Efu pot alasan kadoro ma mi verstai boom boom want if itaki da Dominiki dan mi verstaan pe de taki ja sma fusma. Alkima ma temita mi gada na ugi da ino kan pasa da Dominiki to ino kan pasang we adagu fu na ubia da be kisi mi ganda na ugi adagu fen nefa adagu uani sabi. Okay, but Iversaw? ya bia basi ya bia adagu fen. Mana adagu ne uan sabi na ni fa basi. Okay. Ja, Iversaw to? Ya utayo wakadwa ini. Ja, mooi zo. Je gratanje, mi birita mi takanga ons mai jem gros changer ati ikarat dane, mi ne bon karat dane zerefi. Da Dominiki. Okay. Ja. Dus sama ja dem da be fami ko so be fumi da mama chap anal dinam de RPO. Ja, sma fumi me ka obianga den grand sma fumi. De me ka obiangeng. Okay. Ja. Ik heb ook al op bless it. Ja, taki grantanyo. Ja. Oké, we hebben nog meer Dat is maar die sabisani. Goedemiddag, u bent in de uitzending met jou, Sue. Goedemiddag. Mag ik het ook proberen? Jazeker. Natuurlijk. Is het onchua? Nee, anchoa betekent in Kumanti hond. Ah, oké. Maar we moeten busconnen is mij en jamu op tjuen zo maar te kaleri en aleri de. Want ik vraag afrouw taxonet voor Albina. Mi gransma meki obianga da Dominiki nanga da tatama fu na embede tegenover tatama fu maar desma mi bende na si fama fu de meki tok de mambe moksima kanda bikana wama makuba bobi kumamba wama makuba bobi samba dat wanta ki wama bobo dringi wangru biru wasi da de mambe kenki obia ja to mi abi obia srefi di meki di na fama fu manafa sei fu na ugi fu da Dominiki sei de mi ko leri fu bigi wan abrakon tem ko ler meken na mi obia mam lering bika wa obia meine ler fi oso wang im wakada leri na yu wan abisabi aswade. Yes. Ja, dan gaan we nog even op de app kijken. Is het een echte hond trouwens? Het gaat om het geestelijke Hans, je begrijpt het toch? Ja, dat bedoel ik, ja. Dan, dit is een vraag die bewaren we. Want echte hond, ik zou een echte hond hier niet komen behandelen hoor. Maar zo deed ik ja, dat goefing. Juist. En dat na een gevaarlijk ving. Apuku nege da yasa kokoti je dam yasa kokoti je. Na berarti. Dan. Mi sabi pia manda taki digoma na pisipio ude. Tataki Shambuta. Wie is dat? Dat weet ik niet, maar het is deze persoon. Ook niet. De charengo noemen na trasi. Alas mana Tataki Shambuta no mode sabi. Oké. Tataki Shambuta. Dan dat men jatu giden. Dan ga ik toch die vraag even stellen. Obla, ik heb wel gehoord dat de Ampuku een geest is die je niet kan zien. En hij plaagt vooral vrouwen door ze te verachten.
verkrachten. Wat is dat? Dat is niet aan de orde. Nee, hè? Dat is niet aan de orde. We zijn aan de orde van de kar zoals aan no met de vraagprijs. Oké, daar en gaan we zo, dan maar laten we de persoon toch beter antwoord geven. Ja. Taki ampuku chataki da moji of den taki ving. Ik heb meer jaren in de kapitein. Bere had den taki amio. Futu had den taki amibao. Ede had den taki amio. Sonte namio. Sente anomi ampuku. De soms wees beschuldigen apku zomaar. Na hetra je dus zo'n sani. Zo'n strasan na bakru. Uma bakru of sansa den din of taku papa winti da den bere. Of trasani. Anampuku. Ano alasan nampuku. Want als mij schrijf je nog wel bij dat een pokoe heeft verkrachting. Dan doen we aangifte naar school toe. Doe aangifte. We van pokoe doen aangifte tegen je. Als je dat hoeft in die jaren, papa. Oh, moeilijk toch. Heeft niks met verkracht te maken. Dat deden ook de gevallen engelen. Ze kwamen van bovenuit en ze namen de mensen. Ja, maar dat, ja, boe ampuku en takrampuku. En dat na verschil per keer vergesting. We put alles aan voeken onder demonisch en satanisch. Voek ben kan broku u geloof. Terwijl je ba boem zei. Ja, binau gise. Daarom je was san prati. Je was die boem prata ngaugri. Oké, we gaan door. Dan gaan we naar de volgende beller. Goedemiddag, u bent in de uitzending met Jousu. Goedemiddag, die naam van die, wat zei je weer, die Daguno van die apoku? Ja. Is het Anchua? Anchua is de vertaling. Van in het Kromanti. Zo'n hond is gewoon Nederlands en vertaling in Kromanti is Anchua. Ja. Oh. Maar temitak Ochua dat na pari. Nee, Anchua. Nee, maar om duidelijk te zijn, ja. En intussen tijd, dan lees ik dit voor. Een hand die je helpt om op te staan is veel belangrijker dan 1000 armen die je omhelzen als je staat. Ja toch? Oké. Het maakt niet uit hoe cool, getalenteerd, hoog opgeleid of rijk je bent. De manier waarop je mensen behandelt vertelt alles. Alles integriteit, daar gaat het om. Dat is waar. Oké. Ja, Nangala Sakafasi bedankt. En weet je wat de wijze man eens zei? Je zult teleurgesteld zijn als je gelooft dat zij voor jou hetzelfde zullen doen als jij voor hen. Omdat niet iedereen hetzelfde hart heeft als het jouwe. Oké, dat we door aan ding. Oké. Zijn er dingen? Nee. Ja, is er een? We hebben geen bellers. Oké. Wij hoeven niet te zoeken wat bij ons hoort. Het verschijnt vanzelf in ons leven. En het is niet altijd roze geur en maneschijn. Goede en slechte tijden zullen er altijd zijn. Zoeken naar liefde en geluk doet iedereen. Maar samen gaat alles beter dan alleen. Ja toch? Pedo biamande. Afrak dis no kan pepere tum si jono. Na pukutaki kekeku pedo biamande kekeku pedo biamande kekeku pedo biamande kekeku pedo biamande. Sa irike na kekeku. Na agon kakak ba adak pedo biamande. Da fayo pichi so wansan baka. An puku pichi baka ta doro tru mataki. Ma mimimsa, do biamande yaba. A mimimsa, do biamando ja. Mimimsa, do biamando ja. Mimimsa, do biamande yaba. Dat is een pukutaki. Apiki waka. Dan maar we wachten. Zo. Jo sinikon. Aha. Ma ini atenso fa atendam beleri wansani. Janda. Ini Jobotongo. Ja. Nederlandse taal. Met de tijd leerde ik dat we in feiten moeten geloven, niet in woorden. Dat goede vrienden de grote vrienden kunnen worden. Ik heb geleerd dat verliefdheid de mooiste waanzin is. Dat wanneer woorden ontbreken, de muziek spreekt. Dat hoe sterk we ook zijn, iedereen vroeg of laat een knuffel nodig heeft. Dat geschreven woorden geschreven blijven. Dat degene die jou wil, je zoekt, aan jou denkt, het laat zien. Dat er geen wapen krachtiger is dan woorden. Ik heb geleerd dat vrienden op de vingers van één hand kunnen worden geteld.
Dat een glimlach de kracht heeft om de wereld te veranderen. Dat als je iets wilt, je moet opstaan en in actie komen. Maar bovenal heb ik geleerd dat je in het leven niet perfect hoeft te zijn, maar gelukkig moet zijn. De kapitein. Basi. We dama voor suyen wa. No we dama. Bas Aral Ubadu odi fudia zo uit o. Alle lectuur sa des mij kiezen ook toe dat je neemt op. Je sla je op, je gebruikt je patiënt in je verder libi ook toe. Samboy ni je teki sa je fen no bung. Je vinger nou salang. Daarom je kies alle satra je kies afvoeding en me denk dat je nou eye opener is so many. Pe je bepaalde sani vooral den betekenis voor de zingen. Je kies uitrafeling sa ei beteken dat kan de om jaris doen aan apisi. Je zingt de poko om jari nooit in een sap sa beteken. Daar is aan dat je teken mee ook toe. Je patiënt toe. Dus ook toe bepaalde lezen voor en rafel bepaalde zingen uit. Ja, dat moet eigenlijk. Zo zing je meer rafel ja uit eigenlijk. Dus wat dat sana betekenis. Want je jera sana zingen. Maar je zelf rommel terwijl de van toepassing toevallig die YouTube in Alibi. Op het moment dat die kan de aanstaan dat de pre om je heen je no sabi. Je snapt er niks van terwijl die ai oppo tapping. De tak na zo'n tore etek mi om je go let moro boom op. Dat je zelf in die omgeving. En vandaar en mi kan voor een pokoe. Mi leer een pokoe zingen voor mi also uit pemik motor. Maar mi leer voor een pa voor sa maka. A pai zingen voor no temmanting. Mi leer voor unju kase itu. Maar hij zingt voor no temmanting. Dan apadati na eleer mitaki libisani esimoro dusani. Ja toch? Sint gij begint. Dan temi begin zingen pukangai. Mia nala. Anomina a beste wang. Maar voor begin steeds zingen puku zingen ja zo papa. Je moet goed uit de kleuter gewassen zijn. Voor me knapu. Dat is niet. En dan lauw zijn worden omdat we denken dat meestal minderwaardig of dat of zo. We zijn even en gelijk aan elk ander religie qua niveau en zelf hoger zelf als je in de tijd terug gaat. Juist, ouder en wijzer. Zo is het. Omdat dit een natuurreligie is en houdt twee zaken direct in. Genees zowel de geest, de religieuze kant. De genezende en de helende kracht en de religieuze... Spiritueel helend. Ja, precies. En die rode draad is nog helder aanwezig. Het is niet roze geworden of zo. Het is strak. Precies. We geven nog iemand de kans voor de prijsvraag. Ja. En dat is de volgende meneer of mevrouw. Goedemiddag, u bent in de uitzending. Ja, zegt u het maar. Die persoon die is wel in de uitzending nu, maar die zegt niks. Dan gaan we naar de volgende. Goedemiddag, u bent in de uitzending met Jousu. Ja, goedemiddag, geliefde daar. Yes. Ik wijk helemaal af van die vraag, maar met die lange actie die zie. Ik kan onbepikken, want ik van lees ik bijna ja die samstad, hè? Ja. De euro voor a day, manting, bakadina, enzovoort. We hebben mis antwoord dat die MS do ete nange. Ik kan me nog sapte ala de euro voor a day. If na otena musumbla of al die dingen. Ik kijk af, maar als het op de valreep kan komen, dat antwoord zal ik heel blij zijn. Want dit is nou een occasie. Ik kan me nog saba ataki zou we taki. Ik bedoel, antwoord van actie zou we actie. Maar met actie. Ja. Maar voor vooral dan gaat het spreuken voor nog. Even bij elkaar. Pot je wel lezen die me. Mijn pot mijn telefoon tap geluisterd. Tap opname. En ze betekent op. De Nederlandse spreuken. U had bepaalde spreuken net gezegd. Ja. Het zijn echt leerlingen voor het leven. Want weet je, ze komen echt wel uit. Dus dat natori. Volgende week dan gaan we speciaal hier aan besteden aan de tijden en de zo. We gaan terugkeren naar daar. We zien dat nog. Ja. Volgende week zeker weten we het nu noteren. Dan gaat dit het middelpunt zijn. Het is heel belangrijk. En een paar andere, ja? Maar nu krijgt u de spreuken.
een hand die je helpt om op te staan is Ik veel... moet het opnemen. Ik doe dit volgende Anders kunt u ook terug naar YouTube. En dan vindt je het helemaal. Straks in de middag, meestal in de avonduren. Kent u ons YouTube-kanaal? Morgen. Kunje Akata Institute. No, met de naartoe telefoon. Die pota want op je headphone, en trouwens met de naar huis telefoon. En dan kan we tikken no op radio. Maar ik weet het wel te vinden, maar ik luister. Ik ga luisteren en aantekening maken. Maar voor de mensen, waarschijnlijk zijn de spreker namens u, heeft het duizenden anderen aangedaan, waar we weten dat we ook een heel dichte luisterdichte... Hoge luisterdichte. Ja. Je wil niet weten wat je ervan uitleert. Ja, precies. Zoveel. Ja. Het is heel veel. Maar met dat een grant aan je want wat komt ze diep in euro. Ik ben op luisteren. Lobby. Ik herhaal de laatste dan. Ja, toch? Ja. Met de tijd leerde ik dat we in feite moeten geloven, niet in woorden. Dat goede vrienden grote vrienden kunnen worden. Ik heb geleerd dat verliefdheid de mooiste waanzin is. Dat wanneer woorden ontbreken, de muziek spreekt. Dat hoe sterk we ook zijn, iedereen vroeg of laat een knuffel nodig heeft. Dat geschreven woorden geschreven blijven. Dat degene die jou wil, je zoekt, aan jou denkt, het laat zien. Dat er geen wapen krachtiger is dan woorden. Ik heb geleerd dat vrienden op de vingers van één hand kunnen worden geteld. Dat een grimlach de kracht heeft om de wereld te veranderen. Dat als je iets wilt, je moet opstaan en in actie komen. Maar bovenal heb ik geleerd dat je in het leven niet perfect hoeft te zijn, maar gelukkig moet zijn. En ik voeg dit eraan toe. Het is niet altijd roze geur en maneschijn. Nee. Goede en slechte tijden zullen er altijd zijn. Zoeken naar liefde en geluk doet iedereen. Maar samen gaat alles beter dan alleen. Zo. Ja, we hebben nog 2 apps en net ook een beller. Ik ga het even voorlezen. Een antwoord is afungu fungu ku afungu kwa. Mooi takkie, maar anapis ja, afugu kwa. Oké, en dan hou ik hier bij. De kapitein herkent dat kita. Oké, en dit gaat om een droombetekenis. Daarvoor ga ik verwijzen naar het telefoonnummer van Tabassi, Raman Magnak. Fugulu Vagala. Dan hebben we nog een beller. Goedemiddag, u bent in de uitzending met Jousu. Ja, goedemiddag. Sorry hoor, ik sta even op van mijn radio. Ja, Peter. Ik wou meneer Ramon zijn nummer hebben, want ik wil hem bellen voor een takkie. Oké, dan... je gaat me toch niet gijzelen? Nee. Oké, mijn baby kaba. En dat is Hans, mijn nummer is? Ik zeg altijd 85951 66. 859 51 66. En ik zeg altijd 85 95 166. Met hetzelfde nummer. Ik bel u straks terug naar de uitzending. Nou, liever na een uur of 4. Tegen 4:30 zo. Ik moet nog zo'n dingen doen. Een uur, zeker 2 uurtjes over de weg naar huis. Ja. En dan zit ik. Oké, dan kunt u dat weten dat ik dan moeilijk aan de telefoon kan. Ja. Maar kan het nu niet buiten de uitzending, nog? Buiten de... Ik kras niet. Maar probeer direct naar de uitzending als we helemaal klaar zijn. Ja. En 3 minuten daarna om te bellen. Dan is mijn auto gestart. Zit ik in de auto. En dan kan ik u even aanhoren. Is goed. Als het zo dringend is. Oké. Ik zie iemand mij nu bellen. Ik wil de persoon ook vragen om mij nu niet te bellen. Omdat ik niet kan opnemen. Oké, bedankt hoor. Oké. Ja, en de volgende, dank u wel. De volgende vraag op de app is: goedemiddag Basi Ramon. Wat betekent Madofie Nengre mi apuku? Madofie anop apuku tongo na pawinti tongo. Dus dat ik bij een nekklop. Oké dan. Dus een herstelling van vraag, no ik klopt dat mijn man pikit op een san bikanen taki, basa toki ne kimintia sika grombo bite troki monti mintua bekabe katakisu fuinwa bro tando dama yesa dama frama indira da mi go pikiat apu das malik rol nanga erni nanga de tramanga de trasabi man fu buskondra nga foto apa nasila tak sotu lau bas ramone
aandappen. Want alleen door antwoord te geven, keur ik het goed. Ja. Maar na pawinti taki mima do fiete mi yagasa. Ja, dan hebben we weer heel veel bellers nu op dit moment en gaan we die rustig afwerken. Goedemiddag, u bent in de uitzending met jou. Goedemiddag, met jou, met een mevrouw Astrid. Ik had niet een vraag, ik wilde alleen maar zeggen aan jullie daar allemaal, met respect. Als die meneer zo bezig, ik heb een vaker een misval gegeven. Ja. Ja, maar op dat moment, hij is bezig te zingen. En net wat hij zegt, ik begon te huilen. Ik go in wat soort dingen. Dat niet zo kan nummer toevallig, maar mevrouw weer bel actie. Maar ik kreeg dat nummer dan net van de wat jullie nu zijn. Ja. Maar Sari, maar mi denk je, dat heeft me vaker met een bel meneer Ramon. Sari zo mevrouw Teju. Takango. Ja. Takango wat tenji. Mi dena also, maar nou heeft het denkbaar. Maar want today terug baka, het reisje baka, kino ben draai, want to popo to, da auto zo. Dus mi no sabi man, agency. Wanneer jullie? Besari. Ja. Ja, Besari. Dus nu aan met van contact naar meneer Ramon, en nu moet mi weten toch? Dus mi contact dan. Niwa aktiwa sani, niwa aktiwa dan lepata ya pro baka dan misa perbe kuiman nummer 2 dan lebel baka. Ja, oké. Zo nogmaals door. Na de uitzending naar nummer komen kan. Ja, oké. Ja hoor. Wat zo stappen Hans kan je nummer weggeven. Stand by. Die antwoord maar met die drama occasie. Zo. En sterkte. Jazeker. Komt eraan, komt er zo aan. Blijft u luisteren. Ja, dan hebben we nog een beller. Goedemiddag, u bent in de uitzending met Jousu. Ja, ik ben mevrouw Jolanda. We verstaan u niet. U moet dichter bij u horen. Nog steeds? Ja, hallo. Ja, mooi zo. Mevrouw Jolanda. Perfect. Ja, ik bel voor het eerst in het programma. Waarom ik belde? Ik werk bij een plaats, dus een appartement. En ik stapte in de kamer. Voordat ik in de kamer stapte, zag ik iemand. En toen klopte ik weer en ik zag de persoon niet meer. En toen ben ik naar binnen gestapt. Ik kreeg kippenvel. De persoon staat in zijn blote lijf, een korte broek. En er is iets op me gekomen. En ik begon te schreeuwen van, mi apukunenge, mi magvia, yangasa. En toen begon ik verder te praten. Dus daarom wilde ik weten wat dat betekent. Niet voor de uitzending. U kunt contact maken. Dan wordt u... Dit is puur uw privé. Oké, dat zal mijn zus dat doen. Want mijn zus niet op de app. Oké, prima. Hartelijk dank. Ja, mevrouw Jolanda. Dag. Het nummer komt eraan. Ja. Jawel. Ja. Ik ga het nu nogmaals geven. Het nummer van Tabassi Ramon Maknak is 8595166. Oké. 85 95 166. En dan hebben we op de app nog 2 antwoorden. Tata Kisyang Butasi, die hebben we al gezien, gehoord, gelezen. Dan is hier een antwoord Andome Balayome. Die... Andome Balayome niet. Nee. Wel bedankt. En... Beide niet. Ze kunnen nog heel even bellen. Ik kan je zo in Asani, maar dat dan Asani Jens maar is werk. Ik denk aan Sab Awa ongeveer dat in Sabat den onderzoek van Trauma Morobum. Dat door Sabi. Alik Fafrof Albina Beltanu na Moro ano taken tu pour jideng. Dat on takans maar die Sabin Kaba. Dat is maar dat die attack me kemtje Moro makkelijk, maar soms is het makkelijk toen zien. Dat in Sabi o spesrutu asan dat de. Ja. Dus daarom we horen tapu aan niveau dat die. So, dus we denken we kunnen einde van het programma. Juist. Voor tijden en trouwens dat we kunnen de takileki hebben dat gewoon net van die vrouw. Otena bakana, otena deze en zo. We gaan met zeker 4 soorten van dat soort thema's komen. Ja? Ja. Waardoor dus maka leer sabi den akrioro libimoro boom, akrioro taki naar vaststellingen van tijd en niet tijd en
plaats en hoe dan ook en zo. Ja. Familie mi ka aksi wa law sani fu in krioro tongo in srana tongo. Ik ga leer srana tongo timal grammaticaal june puring. Omdat mi kisen fu a krioro tongo die u kies uit den bigisma. No den go poteng volgens sani ja toch, maar en daarom soms te schrijf kumanti en dan zijn te schrijf asrana tongo want dat is nu grammaticaal vastgelegd ja toch. Maar kumanti na lek fayet takaso yo schrijven en dus you know go maar lezen baka ik kan dus zeggen wani in lezen ja forma sang kande takwalo sani manosap next ja maar manosap niet zei taki nee taki je zal pas weten als de persoon hoofdrekenen kan doen wanneer je de stappen naar de oplossing kan uitleggen. Ja toch? Mooi gezegd. Zullen we nou laten? Daarom denk ik van apoke Fausa Barodi. Opolani se konteke mi ba megwe opolani se konteke mi ba megwe opolani se konteke mi ba megwe apoka ontra fasituete agi ja. Seni megwa seno, seni megwa seni, seni megwa seno, boto purankra megwa seni, boto purankra megwa seno, boto purankra megwa seni, sipi purankra megwa seno, boto purankra megwa seni. Agwaigwe nomo, agwaigwe, awaujufu, trafasi, Mateo takiso, boto purankra da kumanti bota kau nakida baku o waka watra en boto lusu kaba boto lusu en dan even na kejama kejampo gezegende dag fijne dag verder een fijne avond ook laat daar in Nederland bij mij is het meestal een dikke avond gegroet zijn de mensen doei Anana kemenitie dondro buzu kuminitie akemenitie gronta pupu pipri ankara buzu kuminitie ukribia sonu matabi bagoro mindi babe kuminitie dade adem bifo tata basi balai bashayenga nga bashapia dede ukumbalua matade anontonu anonflang dajona nae dajona nae ajami dajo goro yenwa dajona nae dajona nae ajami dajo goro yenwa dajona nae dade inatina baby bada wankara kuminintie we troki manja uzukuro biko babaje mponu manafu bigitrika nabre dade nasi kai kemeniti ado brofodani mitwa mayo yote tema mambakro bijani dajona nae ajami dajo goro yenwa dajona nae dajo goro dajona nao tare ukopizonu kopija goro mindi fabe kuminintie dajona nao zapona brotando tare ofanuva mainu ampe lali dajona nae ajami dajona nae titevi dajo goro yenwa dajona nae dajona nae dajo goro yenwa kedwampong kedwampo